Welcome. Stier mensen, het is de maand van juni. Ik mag best wel zeggen bedankt voor de steun en de wonderful alignment of energy. Oké, Stier mensen. Daar is de energie van liefde. This is good. Zeer positief. Sommigen van jullie stier kunnen vinden je twin flame of soulmate bij een scorpion. Daar ben je blij mee. Dus dat is best wel positief. Dat is positief nieuws. Liefde wordt geofferd aan jullie stiermensen. Oké. En dit is positief liefde. Geluk komt voor jullie stiermensen. Zeer, zeer positief. Oké, de energie in de eerste week is over collaboration. Een collaboration dat jullie stiermensen heeft met de Leo is now over. Mensen dan recognize wat een young Pisces, a young fish person have gedaan. This is a fish person, kind of a fish grave of Scorpion, maar in the house that this person ligt, it is a fish person. There's some sort of a network of collaboration jullie stier had met a young fish person is now over. Misschien je gaat deze persoon ontslagen of zo. Je kan een problematic situatie met je kind, dat is een vis. Some sort of a snel beëindiging. Er kan een ongeluk dat deze kind, als deze kind is een meisje, een vis is, some sort of ongeluk kunnen gebeuren. De 3 van Pentacles. Een stembok, een vrouw laten zien, some sort of geheim. Een stembok person. Als je bent getrouwd met een stembok person, die komt achter some sort of a geheimhouding. Dat was daar. Het kan dat sommige van jullie stier had some sort of a geheim teken als stembok of teken je vrouw. Omdat dit is de energie of de keizerinne. En deze keizerinne kan jullie stier vrouw. Some sort of a tower moment kunnen komen voor jullie vrouw. Wees voorzichtig. Ik ken een situatie dat je moeder moet naar de ziekenhuis. Oké, dat is algemeen. Voor sommigen van jullie. Dat some sort of a medical issue met je moeder of met je vrouw kunnen opkomen en is zeer emotional. Oké. Sommigen van jullie stier kunnen nadenken om te gaan scheiden van je vrouw. Oké. Dus dat komt ook op. Een eind met some sort of een vriendschap voor jullie stiermensen. En jullie zijn blij. Vriendschap met een Leo komt het een eind. Het tower moment voor een Leo. Omdat mensen recognize wat een Leo heeft gedaan. Geluk is in de huwelijks. Geluk. Als jullie stierman. Geluk is in de huwelijks voor jullie stierman. En jullie stierman kunnen reconnect met een vis. Oké, ik zie hier geluk met de vis. Sommige van jullie stier gaat recognize dat je liefde of je tweelingvlam is een vis of een scorpion. Oké, en jullie gaan besluiten weg te lopen van je vrouw. En als je vrouw is een maag, jullie gaan kiezen voor een vis of een scorpion. Dus zeg maar dat je bent getrouwd met een maagvrouw. Deze maagvrouw, een eind. Je gaat even vragen om scheiding. En dan ga je op zoek naar je geluk met een scorpion of met een vis. Oké. Het gebeurt vaker, dames en heren, omdat mensen ontmoeten elkaar op school of in het dorp of zo. En je denkt, oké, het is goed, maar wat mens en waarom mensen hebben zoveel verschillende, ja, we moeten best wel karma kleren met anderen. Maar als je bent op zoek naar je zielverwant, moet je weten, wanneer ben ik geboren, wat voor zodiac sign ben ik, wat is mijn moon rising, wat is mijn zon rising. Dan kan je gaan op zoek naar de opposite, naar jou naartoe. Oké, so stier, je bent connected met Scorpion.
Maar je kan je zielverwant bij een scorpion of een vis ook vinden. Dus hier zie je, stier, dat als je bent op zoek naar je beste liefde of je getrouwde liefde of je tweelingvlam, het is in the house of the scorpion. Oké? En daarom lees ik, maar lezen met de huizen, dus mensen kunnen verstand van hebben over hoe dit werkt. Dus je tweelingvlam zit bij de scorpion, oké? Van jullie stiervrouw kunnen reconnect met de scorpion. Is zoiets als jullie, een cycle is niet over tussen u en de liefde. Dus als sommige van jullie had some sort of interruption. Wij noemen het interruption, omdat daar derde partij kunnen best wel in je derde partij kunnen intervene in je relatie of in. En deze relatie was gestuurd bij de universe. En de universe zit nou aan jullie te vertellen dat de connection is niet behendig, maar there is some sort of a interference. Maar het gaat goed komen. Oké? Het gaat echt goed komen. Dus hier, je ziet dat sommige van jullie man gaat echt nadenken. Hey, ja, jullie vrouw, wees voorzichtig, want je man gaat op zoek naar een scorpion. Omdat die is op zoek nou naar zijn liefde. Oké? Een eind voor some sort of friendship. Het is wel emotional, omdat het is over geld. Maar toch blijheid. Mensen nou recognize wat een waterman en een visvrouw heeft gedaan. Een waterman en een visvrouw kunnen iets hebben gedaan dat was niet door de bocht. Deze mensen kennen collega mensen. Deze mensen kennen buitenlandse mensen. Maar deze waterman mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize wat de waterman en een visvrouw heeft gedaan. Ik ken je kinderen. Als je hebt een meisje dat is een vis of en deze meisje is in een relatie met een weeskal. Deze vis en deze weeskal had some sort of een geheim. En jullie stierman of een maagman gaat nou achterkomen de geheim van deze waterman, weeskal of tweeling en deze visperson, wat ze heeft gedaan. Omdat deze twee mensen houden some soort van geheim en een maagman komt daarachter. Sommige van jullie gaat scheiden. Sommige van jullie gaat even achterkomen dat je hebt kinderen. Dat je was niet van op de hoogte. Dat gaat gebeuren. Sommige van jullie vrouwen, je kinderen is in some sort of a probleem. Als je hebt een kind dat is waterman, weeskal of tweeling, deze persoon is in some sort of a probleem. Als je hebt een kind dat is een viskreef of een scorpion meisje, deze persoon is in een probleem. Maar het is, het komt op als een vismeisje, oké? In je huis, stiermensen, er is emotional moeilijkheid in de huis van geld. De eind van de relatie met vriendschappen vanwege moeilijkheid, oké? Hier zien wij een situatie dat sommige van jullie stier, some sort of karma situatie surrounding u en je vrouw. Come out omdat mensen recognize some sort of a geheim. Is some sort of a geheim. Is zoiets als mensen recognize dat een waterman person had some sort of a geheim met zijn vrouw. Oké, en deze vrouw gaat nou achterkomen wie een scorpion is. Dus jullie stier gaat echt jullie stiervrouw gaat nou echt achterkomen wie een scorpion is. En de geheim dat een waterman en een scorpion. Dus je ziet, je moet leven deze huizen en weten, omdat mensen gaan nou recognize dat een waterman en een visgrave of scorpion heeft some soort van geheim. En een maagman gaat daar nou achter de geheim uitkomen over precies de speling van wat zit gebeurt, oké? Dus we gaan even kijken naar de eerste huis. Eerste huis is dat
Sommigen van jullie willen gaan netwerken met een ram. Niet een goede idee. Het gaat niet een goede outcomes, oké? Dan we zien de energy van de eigen of kop. De acht van bochel. Emotionele situaties rond heel veel geld. En dat problematische situatie is nog niet over. The universe as an issue, a problematic issue met de tweeling is nog niet over. Dat komt op. Mensen krijgen inzicht en recognize iets over a crave of iets over a house. Maar het heeft mee te maken over a crave, a persoon. Dan in de vriendschap, talmomenten voor u en je vrouw. Talmoment voor u en vrienden over geld. Oké? Soms soort van netwerk tussen u en jullie stier en een ram komt tot een eind. De house, de zeshuis. De zeshuis heeft mee te maken met een maag of je vrouw. Nou, deze situatie is dat als je bent getrouwd met een maagvrouw, je gaat je huwelijks behinden met deze maagvrouw en gaat op zoek naar deze scorpion voor je geluk. Oké? Hier, sommigen van jullie gaan beëindigen je relatie met je vrouw om even te gaan op zoek naar je geluk. Dat gebeurt. Hier is geluk. Geluk, heel veel van jullie beëindigen huwelijk omdat je bent op zoek naar je geluk. Dus je voelt gelukkig met degene dat je bent met. En dat voor jou is wat je bent op zoek naar. En dat is goed. Heel veel van jullie kunnen je tweelingvlam tegenkomen. En dit is een scorpion. Mensen nou recognize wat een visvrouw heeft gedaan. Het touwe moment voor een visvrouw. Het visvrouw uit some sort of a network. Wat deze visvrouw heeft iets gedaan. Deze visvrouw is vanuit het buitenland. Mensen recognize wat is gebeurd. Jullie vrouwen gaat achterkomen dat een jong dame heeft iets gedaan dat was niet door de boek en wordt gepakt. Here in the house of the 10th house, some sort of a communicatie komt naar jullie stier. Misschien van een manager of zo. Maar de communicatie is niet gebaseerd op feiten. Ik zie dat mensen geloven niet waterman, weeskal of tweeling niet meer. De gelovigheid van de waterman, weeskal of tweeling is niet bij mensen goed bijgekomen. Is als even mensen geloven waterman, weeskal, tweeling niet meer. Omdat mensen is nou achtergekomen dat de waterman, weeskal of tweeling personen hebben heel veel geheim. Oké, en mensen gaan nou recognize dat deze persoon is niet te betrouwbaar. Is niet betrouwbaar. Hier in de house van Waterman, heel veel van jullie stier gaat recognize dat de Waterman hebben heel veel geheim. Heel veel geheim en heel veel affairs. Heel veel geheim, maar ook heel veel affairs. En had een affair met een scorpion. En mensen gaan nou achterkomen. Dan de energie van de koningin van de pentacles. Ik ken jullie stierman. Gaat je geluk vinden bij een vispersoon. En daar ga je gelukkig blijven en worden. Dan hebben wij een energie waar sommige van jullie als stierman. Maar dit is meer van, jullie stierman gaat je geluk vinden bij een visperson. En dit is best wel goed, oké? Daar is waar je geluk is en is bij een visperson. En dit is goed. Mensen gaan echt achterkomen de geheim van een waterman persoon. En hoeveel affair deze persoon hebben toen hij getrouwd is, oké? Dus ik ken dat jullie stiermensen vertrouw een waterman persoon niet. Misschien ben je de advocaat of je zit in een legal situatie om te bekijken. En dan je gaat op zoek naar hoeveel affair een waterman had in de tijd van zijn huwelijk. En je gaat echt achterkomen dingen waar je gaat recognize hoeveel geheim
een waterman person heeft, oké? Omdat dit is de house van de waterman. Dus luister naar je intuïtie over een waterman. Omdat de waterman ligt, een waterman is in some sort of a affair met een scorpion. Laat een waterman jou niet draaien, omdat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Deze waterman heeft een geheim affair met de scorpion en het gaat helemaal uitkomen. Namaste.